Welkom bij Deze Wieken, het programma waarin we waarom op de Oranje Wieken van Omroep Friesland televisie. Het nieuws, de sport en de cultuur, het komt alle keer weer voorbij en dit bejoert de onderwerpen. KNSB-voorzitter Terpstra biedt ontslag aan. Friesland domineert op wie het NK. En al 30 jaar maas betiet in het Iepenloft-zwembad. Dadelijks meer over de sport, maar we beginnen met een greep het nieuws van de Oranje dagen. De leden van Retrietboen KNSB stiert unaniem achter voorzitter Doekle Terpstra. Dat die juist jong blikken op een geerkomsten van de leden en het bestuur. De positie van Terpstra kwam aan de steun bot onder druk te staan. Doet e-mailverkeer hoe de kar van Terpstra voor het IJsdom in Almere uitlekte via het Algemeen Dagblad. Wie KNSB-voorzitter Doekle Terpstra nog wel of geen vaststander om het topreetrieden te houden in de IJsdom in Almere. In de Boetenvraat zei Terpstra dat de verschillende opties net goed onderzocht werden om elkaar te maken. Maar intern hier Terpstra liep was voor Almere kiezen. En doet er uiteindelijk kiezen waard voor het IJsdom, ontstien er bij de voorzitter het twijfels over de financiering van de plannen. Het is een strijdige handeling, daar waard Terpstra aan steun in het Algemeen Dagblad en ik van beschuldigen. Maar als gevolg dat de positie van de voorzitter de dagen onder druk kwam te staan. Juist weer een speciale bijeenkomst organiseren in Utrecht. Taak van de voorzitter om het vertrouwen van de leden van de KNSB waarom te verdienen. Ja, maar een speciaal gevoel ben weer hen erin. We hebben onderwijs natuurlijk nog even overhand. Hoe wij dit te meer zullen trekt. We zullen direct eerst wel een uitlees krijgen van de voorzitter. En ik denk dat wij dan toch er even op ingaan. Hoe we dit verder uitzoeken. Wij konden ons vinden in de uitleg van de voorzitter. Ja, Doekle is met name ingegaan op de hobbels die de KNSB en NRC-NSF op hun pad zijn tegengekomen. En de besluiten die in dat proces zijn genomen. Het is een constante afweging van keuzes waarbij niet altijd iedereen op één lijn zat. Maar goed, de suggestie dat Doekle het bondsbestuur en de algemene vergadering een rad voor de ogen zou hebben gedraaid, zoals in het Algemeen Dagblad werd gesuggereerd, wordt door het algemeen bestuur en ook de ledenraad unaniem van de hand gewezen. Het is in unanimiteit en daar ben ik heel erg blij mee. En vooral met Johannes en met zijn collega's uit Friesland heb ik een heel diep gesprek gehad. Want Johannes die had zo'n van ja, dit zit wel in de categorie in je netwerk. En het is van groot belang dat de communicatie goed georganiseerd wordt tussen directie en bestuur. En ik ben het even hard mee eens. Er zijn hele kritische vragen gesteld en die ben ik goed beantwoorden. Een huishouding die het voor oerlijst zorgt in Bakkeveen moet verhuizen. Burgemeester Francisca Ravenstein van Opstelaan had dat van een beetje besletten. De mensen die wenjen op de nieuwe borden zorgen al 2 jaar voor oerlijst. Voor de buurt weer juist de maat vol. Van de media er nog altijd een soort politie aanwezig in Bakkeveen om de rest te bewaren. Want vannacht gaat het haast mis. Zo'n 50 man stien bij de probleemhuishouding voor de deur om duidelijk te maken dat ze voort moeten. Onleiding een brief van wenningcoöperatie Elkien, waarin de slachtoffers van het stel onmeer wordt te verhuizen. Het is eigenlijk een beetje een omgekeerde wereld natuurlijk. We luisteren een man die hier al 10 jaar went en we hebben nog nooit geen les van gehad. Een hutwerkend iemand. En wij weten net 1 jaar op een hele buurt les mee gehad. En die mensen, die moeten nou dan niet eens maar bij het Elkien hun huis aan. Terwijl Elkien al jaren weet dat dit probleem speelt. Maar die brief is verkeerd uitlijn, zo zei de gemeente Opstelaan. Ja, dat is ontzettend jammer. Daar is een misverstand ontstaan. Want het was juist, heb ik begrepen van de woningcorporatie, daar heb ik ook mee gesproken vandaag uiteraard. De bedoeling om die mensen aan te bieden, omdat zij angst hadden, aan te bieden om tijdelijk ergens anders te verblijven. En daar wilde men wel zijn best voor doen. En het was zeker niet de bedoeling om die familie te laten vertrekken en niets te doen aan de andere situatie. Dus dat is verkeerd overgekomen en daardoor is het denk ik zo geëscaleerd. Nevens de buurtbewoners worden ze terroriseerd door het stel. Er is nevens harden dan ook maar 1 oplossing. Een oplossing is, in ieder geval, dat is meestal dan als ze langzamerhand naar ze vertrekken moeten. Nou, hoe lezen maar alle partijen op het gemeentehuis in Beestersweg, neemt de burgemeester een besluit. Na uitvoerig overleg vandaag hebben wij besloten dat de bewoners op nummer 19 niet meer zullen terugkeren in de betreffende woning aan de Nijepjorden. Die gaan maar akkoord dat zij dus voort matten? Ik deel u nu alleen mee wat wij hebben besloten en er wordt verder aan gewerkt. En dat is eigenlijk alles wat ik op dit moment over kan zeggen.
De buurtbewoners lieten weten tevreden te wezen met de oplossing. De familie die het verhuizen had, wie net van commentaar bereikbaar. De problemen in Friesland met de droogte worden heel iets groter. Zo zet het wetenschap Friesland extra mensen in om de kaders te controleren. In de gemeente Tietjerkstra deel mij de komende weken net spelen worden op de sportvelden. De droge periode houdt ik deze week nog aan, zo is de verwachting. De 480 leden van voetbalclub BCV uit Burgum willen graag los. Maar dat zit er voorlopig net in. Ja, het is gewoon extreme droogte. Ik denk dat er ook mee spelen dat wij in de woorden zo'n groen dat het minder het water vasthoudt. Maar als wij het nou net dicht doen, dan hebben we een groot probleem in de competitie van de verschillende sportverenigingen. Dan hebben we dus Jasmus en winters dat het dus gewoon vol slechter is. Want als je voetbal je op droge velden, dan gaat de gas moeten stikken. 44 sportvelden in de gemeente Tietjerkstra deel blijven daarom in elk geval dicht ontnaaien weken sneeuwen. De dag dat de competitie begint. Vervelend, maar wel veiliger voor de sporters. De oneffenheden die er aan in zitten, die zijn harder als normaal. En als je daarop komt te staan, dan heb je ook kans dat je dus je enkels verzwikt. Of dat er in ieder geval daardoor blessures ontstaan. Intussen had het wetenschap Friesland de vinger onder pols. In Friesland werd 1600 kilometer ongeveer geïnspecteerd. Die kennen toch droogte in Stwatten. Nou, als ik het zo inprik, dit is oppervlakkig. Maar hier gaat het dieper. En als dan prik ik altijd even aan de stok en dan zie ik, er zit nog vocht in. Dus de ondergrond is nog wierd. Dus dan is het net echt gevaarlijk. Maar voor de meesten lijkt het raar. Het wetenschap had er meer mensen van de inspecties en had daarom de help inroepen van 4 muskusrottenvangers. Hier bij Pieterziel had het de laatste week haast net regend. 180 mm regn werd er minder als oors. De droogte hield voor het grootste pad van Friesland. Het is extreem. En dat komt omdat de maaitijd tegendroeg weer, de simmer is tegendroeg en we moeten niet alleen nog zien hoeveel millimeter er valt er, maar ook hoeveel millimeter verdampt er. Nou, dan is de oerschat bekend. En wanneer de wetter valt, ik denk van sneeuw op sneeuw een beetje, sneeuw, mandi, buien, maar dat zal net genoeg zijn om dat die droogte ophoudt. Op zo'n september begint het wedstrijdseizoen voor BCV. Het is de vraag of de bal dan rolt. Jouw hoop je brein, denk ik. Ja, en niet zo'n klein beetje ook. Een tal zaken uit het Nijs van deze week wie dat. Zoek voor meer Nijs eens op omroepfriesland.nl. Daar vind je ook alle informatie over de orenprogramma's van de Omroep. Die als Omroep Friesland Actueel, het Nijs-programma op de radio dat van man die ontsneund te jaren is. Verder nou maar de sport. In het Utrechtse Polsbroekerdams die sneun de climax van het vierliepseizoen op het schema. De sterkste liepers van het Hollandse boen en het Frieske boen gaan de strijd om de nationale titels. En insiders uit het Hollandse kamp wieren op basis van de prestaties van dit seizoen tegen optimistisch. Ze houden daar rekken met treien, misschien maar wel 4 keer goud. Een verslag van het NK dat om 2 uur de midjes uiteenzetten en krijgt voor heel Tjuster dien weer. Een spectaculaire eveningsact in de Philiap Arena van Polsbroekerdam. De verwachting is dat hier heel 4 liepwerk ken. En dat wordt staafd door de sterke resultaten van dit hier ontnota. Jelmar Wienstra bijgelijks van Tjom boen zijn laatste 3 wedstrijden en liept hier 17 meter tolven en gaat hij op dat stuit onder leiding in de jongensgroep. Dit is de grote favoriet, Ricardo Fay uit Haastrecht. Hij gaat oer Wienstra heen met een sprong van 18 meter tredjen en neemt dus de leiding oer. En Bobby Zwaagman, met zijn tweede sprong, plaatst hij hem op het nipperke van de finale. 29. Dat is het tweede plak bij de jongens voor Jelmar Wienstra, maar achter Ricardo Fay. En dan bij de vrouwen. Daar zoeken we Helianne van der Wal en die plaatst haar oertjoegend van de finale, want hier komt ze daar 15 meter te zien. Dat is de 4e sprong ondanta. Jessica Snoek, die docht echt heel knap mee, komt hier om 14,60 meter en wordt er tweede mee in de vrouwensgroep. Bij de junioren een opmerkelijke deelnemer.
Wilco van Amerongen. En ook een opmerkelijke sprong, want zijn topke knapt uit de polswei. Het levert hem een herkansing op. Maar Van Amerongen springt bij een aanscoorde kruisbaan. Trainde hem op, woer nog één keer meedoen en levert deze sprong dan aan. 9 meter in. Spietig van het misslagje, maar wel de 4e sprong ontanta. De grote concurrent bij de junioren is Rian Baas van Oude Water en die komt oer het balsje hinnen. 9 meter 35. En die viert de juniorengroep aan. Dan de senioren. Thomas Helmholt klimt de stok helemaal stil. Klimt helemaal naar het topje en komt tot een dik nijpersoonlijk record. 20 meter 21. En daarmee is de wedstrijd iepenbrutsen. En wat ken Tevens Hopma? Tevens Hopma zit prachtig in die stok. Perst er een uitsprong uit, maar zocht wat vernuiveren naar het bolsje in het zonnebed. Dat moet Lisse op de 4e aanstaan, maar dat leidt een meter te 4. En dus docht achterna blikken dat hij verder is met 20-45. En wat kent Bart Helmholt? Die moet hem eerst maar eens plaatsen voor de finale en docht dat hier met 9 meter 95. In zijn tweede sprong. Maar dan, de blikken gaan omheeg, de dripjes komen van boven en de wedstrijd wordt stillijn. En hoe lang wordt dan de rijnpauze? De bui gaat oer in een stevige bui. De pauze wordt langer en langer. Maar na goed 3,5 uren gaat de wave op de tribune weer heen en kan de wedstrijd toch weer oppikt worden. Want de finalisten zijn nog net bekend. Bij de vrouwen, Wendy Helmes, de favoriete, zit naast de finale. Helianne van der Wal, Jessica Snoek en Klaske Nauta, die zullen uit Vjochtje waar goud, zilver en brons pakken. En hoe zit het bij de junioren? De Frieske topfavoriet is Age Hulder en hij net bij de beste 5. En toch een behoorlijke teleurstelling. Rian Baas viert er het klassement om voor Wilco van Amerongen, Thomas van Midden en Sietse Bokma en Hans-Ulko de Boer komen als Friezen dan nog correct in die finale. De regerend Nederlands kampioen is onttroond. Arne Galema, hij mist de finale. En Jacco de Groot, die moet nog zien dat hij er hem inpersen kan. En dat slagend op het nipperke. Zijn allerlaatste voorrondesprong levert 9,66 op. Daarmee pakt er het 4e plakje. Achter Theo Hopma, Thomas Helmholt en Bart Helmholt. In de jongensfinale Bobby Zwaagman. En die levert een formidabele prestatie. Met 8,92 meter levert hij een scoresrecord, een kampioensrecord en zijn tweede Nederlandse titel. De wachters doen het wel heel lang, hè? Ja, klopt. Ja, ik wil iedere keer verder zetten. En dan iedere keer proberen en dan wou het niet. En dan toch alles op de laatste sprong. Ja, dat was hem. Bij de vrouwen docht Klaske Nauta hele goede zaken. Zij stiert hier aardig stil, komt een heel eind en krijgt net oer het malsje heen. Maar 14,92 budget voor haar zilver. En dus is Helianne van der Wal uit Noordburgum kampioene. Ze verbetert haar nog tot 15 meter 91 en pakt haar eerste Nederlandse titel. Wat een NK. Ja, het is ongelooflijk NK. Maar ze zijn vol Rijn. Pauze tussen en dan heb ik nog zo'n mooie sprong eruit knallen. Super. Hans-Ulko de Boer bij de junioren weet dat hij dik hoe die 9 meter kan. Zit ik heel heeg in de stok, maar rek het uit koers. En eindigt uiteindelijk als 4e. De titel gaat naar Rian Baas uit Oude Water. Hij blijft staan op 9 meter 35. En waar wordt seniorenkampioen? Jacco de Groot net, Bart Helmholt net. En wat kent Thomas Helmholt dan? Die komt net meer verder. En dat betekent dat Theo Hopma al weet, ik ben de nieuwe Nederlandse kampioen. Hij sluit aan met 9,43. Maar wordt dus Nederlands kampioen met 20 meter 45. Ja, ik kwam hier naartoe met totaal geen gevoel van ik ga hier wat winnen. Ik heb er nooit op een NK gewonnen, ik heb het hele seizoen heb ik nog net gewonnen. Dus ik ben hierheen gegaan, maar we shut wel. En dan heeft ze een rare wierte wedstrijd. En dan wie samen de eerste sprong de winnende. Je zegen een reportage uit de boppenslag van Oude Normandie.
Meer sport is er alle weekenden op sneun en snuitermiddag op de radio. En ook alle wedstrijden van Heerenveen en Cambuur binnen live te volgen op 92.2 FM. Gusto het zien, gusto het om in ergens zien dat ik geen vuur meer in mij hier. Wer wie de stem die iets in mij zei, dat ik mijn droom vergeten wie. En de dagen gingen voorbij en ik leef met mij de dag, want ik hoorde net te weten van de morgen. Zat dicht bij mij, mijn hele leven wiek bij mij, dus wie ik denken vier van mij. Geweldig mooi zang, Janneke. Prachtig.
Janneke Brakels, dames en heren. Ohne liedje lene krijgt voorbij de bocht. Stier de strijdlanterne dat ik tijd uit je mocht. Tingst voor de zon die tiete bek. Wij vieren jong, wij vieren gek. Liek als Lily Marleen. Liek als Lily Marleen. Wij ben heel wat joenen, los die lenen gaan. Dat we steltje wienen, dat wist elke niet. Tingst door de zon die tiet waarom. Wij dienen dwaas, wij dienen dom. Liek als Lily Marleen. Liek als Lily Marleen. Bij de bivus wij gaan, de simmer gaan voorbij. Neer ver op het dik stien, mij een levensdij. Verkijk je let nog onder tocht en onder lanterne bij de bocht en on Lily Marleen en on Lily Marleen. Zoen ze nog wil branden, zoen ze er nog steen, zoenen er nog steltjes, laat het leentje gaan. Krijgt ge nog licht om neer te schijn, wij voelen het uit, wij vieren ben, liek als Lily Marleen. Liek als prachtig. Tingst door de zon die tiete bek. Wij vieren jong, wij vieren gek. Liek als Lily. De Omroep is ook actief op sociale media. Volg je via Twitter en Facebook de laatste informatie over alle programma's van de Omroep. Geef we verder mooi heer van deze week.
zwembad juist. Ik hield in elkaar. Hier is juist een Ja. We zijn in Griep en we zwemmen hier allemaal om 7 uur. Ja, nou om 7 uur was het. Ik was een kwartier van 7 al in het water. Maar op het heden wordt het wat later in de tijd en dan wordt het om 7 uur. En dat doe je hem de hele zomer? Ja, en dan van mei tot september had het bad sluiten wordt. Ja, maar we beginnen voort. De eerste keer ben we er minder voort. En hoe lang doe je dat al? Zo'n 3 jaar, normaal. Zolang het zwembad er is, lees je om zo'n uur om haast in het water. Ik het eerste abonnement had. En ben voortbegonnen. Ja, het is zo lekker, hè? Heerlijk. Moes. Ja, maar die vang ik net. Een moes in het zwembad? Ja, en zit op branen. Maar die krijgt zij nooit binnen. Uitnaaien vanzelf. Zo, nou maar die een beetje meer en dan kan ze daar in. Ja. Maar de harde voorsom. Mimi, ach, wat zeg ik? Wie let het moesje straks wel los, hè? Ja. Als we eruit gaan, dan laten we het daarin. Ik ben alleen hierheen gegaan, maar ja, dan troffen we gewoon. En toen ben we op les, ben er een groep koeien bleven. En dat waren 8. Nou, we hebben hier dus 28. 8 vrouwen? Ja. Hoe zo'n Mali dat nog vol hoor. Mali hadden dat net vol? Hij eerst wel man west. Maar die had later nooit weer zo'n. Nee. Toetine, even terug zwemmen. Gasje aan, dat was vals gezien in het water. Dat was even gasje aan. Ik heb net heel gehad. Maar dat gaat net heel hard meer, hè? Nee. Maar dat kan me net zo volle schil. Maar ik krijg je eigenlijk nooit de boom. Ik zwaai om, ik krijg je nooit eigenlijk de boom. De boom? Die als ik er iets ben naar zwemmen kijken. Mag ik vragen hoe oud dat je binnen? 83. Dus jullie even wat toetsen. Nou, vooruit maar wat spul. En waar hebben we nou die thermoskannen maar warm water? Hier. Maar waar hebben die? Dan dat mag je maar even zien. Die weer douchen. Dat lekker smarren kunnen, hè? Het is heerlijk, ik doe het dus net, hè? Leeft hij nog? Ja, die leeft nog. Ja, dat lijkt me. Maar eerst even nog een droepje. Diesel is onze kroegen. Ik vind het de leukste kroegen van Friesland. En hij is een hond die een Engelse bulldog, maar die heeft eigenlijk rustig te wezen. Maar dit is een Engelse bulldog met ADHD. It wasn't easy.
naar beneden. En dat ik dan geen biljarten, en dan luid ik gewoon rustig met de bar. En dan druk ik het luchtknopje om. Nou, dan komt het tot leven, pak ik mijn keuer, ren ik naar het biljart. Nou, en dan pak ik het gauwtje buitenschut, gooit er bij het biljartdel. En dan moet je mooi een budje. Nou, zo, dan staat er wel in de houding. Nou, dan moet je constant. Moet je constant schoppen en dat ding voor doen. Hé, Diesel? Wat moet er gebeuren? Moet er weer een fut? Dan moet je wel even loslaten. Hé, even los. Diesel los. En dat was onder het biljart en je strof door hem. Je stapt over hem heen. En dan buit het er en hij is er helemaal gek. En dat is eigenlijk uw geheime wapen. We moeten ook wel zien over de club spelen. Nou, en dan hebben Diesel hier steeds de budget en dan met die tegenstander moet ik steeds over die hond stroffelen. Doorheen stappen en dan hebben wij alweer 2 punten binnen. No? Zo werkt dat. Nou, René, dat moest. Nee, Diesel leidt me weer aan. Hè? Oh ja, een mooie excuus uiteraard. Ja, als ik eens een bal mis, dan krijgt Diesel de schuld. Ja, die hond die heeft me weer al uit. Die weer even vervelend met het touw. Hij heeft wel een mooi gebed. Mooi genoeg. Dit weer deze week. Na je week ben we er weer. Nog een hele gezellige jong.